Welkom bij Doch het voor in Dwarp vanuit Lippenhuizen. Het thema van Joert is de kracht van jeugd en dwaan. Van nou, goeiemiddag. En voor de meesten die de uitsturing nog een keer zien willen of het net in één keer snappen, alvast goeiejong. Dit is Henry. En dit is Ankje. En we spelen hier de quiz Ik hou van Friesland. Nooit weer in Lippenhuizen binnen, leidt de focus van de vragen op Lippenhuizen en omkrieten. Ik zal even de teams aan je voorstellen. Team Trijhoek, zeg maar wat best. Ik ben Majori. Ik ben Jesse. Fenna. Ilse. Cheyenne. Birgit. Sjoerd. Joeke. En het laatste team, dat weer team Wettertour. We beginnen met vraag 1. Is de Wettertour heuger of leger dan 42 meter? Team Trijhoek. Heuger. Dat is helemaal goed. De Wettertour is 44 meter en 25 centimeter heug en is bouwd in 1932. Vraag 2. Neem treien typisch Friese sporten op. Team Wettertour. Voetbal. Reetrieden. Reetrieden. Keertsen. Voetbal en reetrieden, je hebt er net bij. Ik jou de vraag terug aan Team Trijhoek. Keertsen. Ja? Vieljeppen. Ja, dat is goed. Scootjes. Helemaal goed. Dat wie hem. Vraag 3. Welke bekende voetbalfries is in Lippenhuizen geboren? Team Trijhoek. Poppen de Haan. Foppe de Haan, hij wie je juist nog. Zijn voetbalcarrière begon bij SV Tor. Die heeft er al een vraag voor jou. Welke prachtige vaarroute rint je toch het mooie Lippenhuizen? Team Wettertour. De Turfroute. Helemaal goed, de turfroute. Vraag 5. Hoe heet het prachtige stuk natuur tussen Lippenhuizen en de Zwerg? De Liphuisterheide. Team Wettertour, dat is snel. Een prachtig natuurgebied waar je noffelijk fietsen en keurje kennen. En we gaan terug naar de 6e vraag. Welke Liphuistersjonger had zowel in 1998 als in 2001 Lied won? Waar weet dat? Team Wettertour. Adrie de Boer. Ja, uw eigen Adrie de Boer. Ja, meisken. In 1998 mij het lied Zoon en in 2001 mij het nummer Wij. Vraag zoon. Tussen Lippenhuizen en de Zwerg bij het Oud Jip stiert een monument. Waarom stiert dat daar? Team Wettertour. Omdat er een tramongeluk weer. Dat is helemaal goed. Een tramongeluk in 1900 werd 3 mensen bij om het leven kwam binnen. Vraag 8. Welke vogel is de laatste jaren weer aardig aanwezig in de mooie biem tussen de Lippenhuizen en de Zwerg? Waar weet dat? Team Trijhoek. De Ooievaar. Ja, oftewel de Jerrebar. Weer volop aanwezig. De laatste vraag en daarna gaan we in actie. Wat is het verschil tussen de Liphuisterharken en de gewone harken? Team Wettertour. De Liphuisterhaken had een ovale stok. Dat is helemaal goed, Sjoerd. De Liphuisterharken had een ovale stok. Daardoor leidt er beter in de haan. En ook we toch hoe de harken gaan. Varium, er 2 harken. Je krijgt elke harken met een beetje stikken. Nou moet die harken moet even in elkaar gezet worden. En dan gaat een oor van je team. Dan gaat het bultje strieën wat daar leidt. Even keurig opvaaien. Met de harken in de hoepel. Waar wat het dan? Waar zet van je de harken in elkaar? Jesse, kom maar naar voren. En Hilke, kom ik maar naar voren, jongen. En dan tel ik aan tot 3 en dan mag je beginnen. 1, 2, 3. Zet hem op, jongens. Doe maar. Goed, Jen. Keurig. Netjes, jongen. Alles meenemen, hè? Alles goed.
En dit weer het aanharken van het strieën. Want hier hingen we nog net, want het had juist er te bot rijdt. De tussenstand is op dit moment 5 voor team Wettertoer en 4 voor team Trijhoek. Straks komen we bij hem weer om. Wij gaan nou oer naar Turf en Hei. Ja, dank u wel, meesten. Beste meesten, daar wien wel weer. Weer in Lippenhuizen. Deze aflevering van Doch het voor in Warp in Lippenhuizen wordt jou onmeen door het jeugdwerk. We gaan namelijk in Lippenhuizen hebben een jeugdwerk. Dat is een groep meesten, jong, enthousiast, een gezellige club. En elke maand organiseer iets voor de jeugd hier in het Warp. En Joort mij zei dus, dit is uitvoering voor Zwarige. Alles hebben ze betocht, regelen. Dat is hun werk. Jongens, alvast bedankt. Hartstikke mooi. Wat een inzet allegaar. Een van de onderdelen, Joort, is ja, dat mij zeker wel even. Is uw muzikale battle. Tiesje hij het wel even jong kent. Tjeerd en Harry in de badjas, handschoenen dan. Toen had ze het startschot jong voor de battle. Rap oor naar de battle, naar het eerste veske. Tjeerd, mij beginnen. Hij werd assisteerd door de gitaristen van de Zadelroekers. Maar uw eigen Gerrit Jonker op de slagwerk. En er wordt oudere jeugd uit Lippenhuizen vanwege de titel van het veske. Stil nou maar voor je jongen. Nou ja, we horen het spannend. Wij soepen, dat wie en wij soepen alles. Als er maar drank in zit. Uit Liphuizen centraal. Die draag is altijd net het man aan zijn schaal. Die schonk en hij burger van mijn Limburger gaat. En hij de bitter en die drank het niet in metaal. Ik kom net van de woon, ik kom net van de klaai. Ik kom van de heide en die hand heeft speciaal. Zie de zak voor, van mij nog heb ik weer. Ik kom van het warke van de weer. Van Amsterdam tot Singapore. Ik kom van de Wettertoer. Singapore, ik kom van de Wettertoer. Van New York tot Madrid. Het is super. Op de Madranki zit, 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 op de Madranki zit. Ja! En nu hoort u hem net. Doe je koopdrank. Ga jij gewoon drinken, de fles en vriendje, dat wil je hebben. Ja, dansje op, vrienden. Dansje op, vrienden. Volgende en Romein gaan we weer. Ik kom van het warke van de veer. Van Amsterdam tot Singapore, wij komen van de Wettertoer. Van New York tot Shanghai. Amsterdam tot Singapore, ik kom van de Wettertoer. Van New York tot Madrid. Niet soepel, ga snel. Als het Madranki zit, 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 als het Nou, dat heeft Tjeerd bijzonder mooi gemaakt. Daar moet Adrie nog heel wat aan doen, wil hij dat verbeteren. We gaan straks kijken naar een filmpje, een lipdub. Dat is gemaakt door het jeugdwerk van Lippenhuizen. Daarin kunt u zien wat voor activiteiten het jeugdwerk zoal organiseert. En waardoor ze ook een plaatsje verdienen in het nieuwe multifunctionele centrum. Ja, en uw jeugdwerk maakt zijn eigen broek ophouden. En dat doe ik. Elke keer in mei en dan rottel je de karren door de warp. We er aanbellen en we alle lege flessen verzamelen. En aan het eind van de dag dan gaan we naar Jobbie, Hemmerik en de Gediek. En dan worden de winkelman daar stel op mij alle lege flessen. Maar wat ze ermee doen? Ja, dat kan je nou zien in hun eigen makke lipdub.
prachtig, de lente wie prachtig, het Sintje, het kinderstrak. Ik zoek een blokje om, net een let waarom, op fietske mijn gemak. Maar bij eerste maar, raak ik in de war, de vrammels die op wij. Ik zei een paar dingetjes, per de doodjes, en ze zei, goed doen we maar. Jaren, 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 van doodsen. En ze zei, kom nou maar mee. Jaren, van doodsen. Ze hadden niet van de fiets, heb ook een handjelits. Kom dan maar, en mij rest mij. Ik had hier boos keer en misschien wel meer. De dijk, die is nog lang net bij. Ze dacht je niet doen mee, dan kom je uit de nee. Die straat zie je dicht, drekken uit. Die je toen niet jou worden dacht, dan vloeide er wat prachtig. In de eerste maar, een felle strijd. Jaren, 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 van doodsen. En ze zei, kom nou maar mee. Jaren, van doodsen. Achterstaan, de prachtige klein, op tv en in het land. Check een foto van die baan en denk ik hoe het kan. Misschien is het wel Duitse land. Jaren, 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 jaren van Duitsen. En ze zei, kom nou maar mee. Jaren van Duitsen. Jaren, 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 Wat een prachtige lipdub en wat hebben we verschrikkelijk willen gaan om deze te maken samen met cameraman René. We gaan nu verder met het tweede deel van onze quiz, het muzikale gedeelte. Je meer een intro of je meer een stukje tekst. En daarna zongen we met z'n allen het refrein, als je met de meeste rieren kennen. De eerste is net zo heel erg moeilijk, want ik denk dat we hem wel heel vaak hadden de laatste tijd. Het is een Fries nummer en ik wil graag van Jim, namen en artiest. Team Driehoek, zes het eens. Strawelte, mij, de mem van Doutsen. Helemaal goed. Ja, de mem van Doutsen. Kom maar mee. De mem van Doutsen. Vraagt waar. Deze keer hebben we een Fries versje omzet in het Nederlands. Ik lees de tekst voor en dan maak je hem erin. Daar komt het. Lang was het koud en donker. Straks komt de dag en vindt het licht zijn weg in een nieuwe. Zes het maar. Team Driehoek. Je maait zissen. Een nieuwe dag van de kast? Dat is helemaal goed. Een naaie dag van de kast. Aas komt de dij. Vindt het joh. Zien maar. In een naaie dij. Vraag 3. Weer een introotje. Daar komt ie. Hij vliegt een spotter, hij is amper uit een boom. Ben bekend als het volk van Team Tuiken. Wetterhoek. Wettertour. Friese Litjum Gier van Gubbelen. Helemaal goed, Sjoerd. Vriezen, met je game. Doe net zitten, sturen, vriezen, je maakt steen. Je maakt erop raas en bolten krijgt als speen met alter, litjum game. Vriezen, litjum game. Mooi nummer wie dat, nou jongens. Deze keer krijgen we een wat moeilijker introotje. Daar komt er. Weet je wat mal? Ja, nee, maar team Driehoek weer eerst. Zes maar. De Hoenekop, Roeghouwer. Heel goed, de Hoenekop met een roeghouwer. En een roodouwer. Alles op één, nou, hier nog een
in de neukerij, Het is mijn viesterij. Vraag nummer 5. We hebben een Engels versje omzet in het Fries. Heel populair bij de jeugd van Sint-Wurg. Ik lees het voor. Ik ben op de vlier en ik hou van dansjen. Dus jou mij meer. Want ik net meer steen kan. Kom op een vlier. Team Wettertour. Nicky met Jai Starship. Nicky met Jai Starship. Helemaal goed. Nou, dan gaan we van een Engels versje naar weer een Fries versje. Een lokaal introotje. Waar weet hem? Dit volgende versje is een visjesverhaal. Team Wettertour. Hoenekop, skiet in 3. Nee, hoenekop net. Maar ik reken niet meer goed. Schiet in 3. Zadelroepers. Schiet, schiet, schiet in 3. Schiet, schiet, schiet in 3. Ja, schiet, schiet, schiet in 3. En ik moet schieten. Wij krijgen nou weer een introotje. En dit is de laatste. Dus zet hem op, jongens. Robbertus. Helemaal goed. En dit weer onze quiz van het jeugdwerk. Zat je hem zien kennen? De stand 6-6. Goed die jongens, alle jij gefeliciteerd. En wij gaan dan weer door naar Turf en Hei. Ja, meesten, hier steen ik weer bij u. Turfmeter. Ja, en ik heb gehoord, nice. Juster hakken al 2 turfers bijlijn. Maar dat mij je hoort weer, want ondanks het minderwaar, misschien juist wel vanwege het minderwaar, ziet het meest natuurlijk achter de computer best op internet wist. Bij de website Doch het voordien dwarp turfkelippenhuizen.nl voor uw acties. Zocht daar ik even bij de schilderijen van de jeugd. Misschien zie je dat wel leuk bij jou Annemara, liek als de kilt van mevrouw van der Sluis. Bij hoort ik een primeur. Ik zal eerst de staan nemen verheugen trouwens, want er kan 1 turfje bij. En nog eentje. Dan zitten we correct onder de 5000 euro. Is het net geweldig? Dat dacht ik, ja. Machtig mooi. Maar er kan nog meer bij, want ik heb beloofd een full color kalender. Die heb ik hier. Die is vers van de pers. Na deze uitsturing kan iedereen die keepje live hier voor 10 euro. Maar je kan hem ook bestellen via internet. Wat weet ik er weer? Doch het voor in warp. turfkelippenhuizen.nl. Er zit ik een paar boorden op voor de vrouw. Ze ben al trouwd, dus net scroeën, dat kennen we. Ja. Dan heb ik hier nog een hele mooie wettertoer staan. Want je kan op uw website, ken je uw kruidenelixer, uw heidebitterkeepje. 1,50 € daarvan gaat naar uw actie voor het nieuwe multifunctioneel centrum. En dat geld stapt het Ronald Jerry in de winkel. Dat kan je allemaal controleren. Ja, dat komt heel goed. Dan jou ook door het woord aan. Hey. Dankjewel, Turf. We gaan door met de battle. We hebben Tjeerd gezien met We Soepen Alles. Dat gaat over de geschiedenis van Lippenhuizen. Adrie gaan we straks zien. Die zingt Smout en Smoek. Dat is een nummer dat gaat over hoe gezellig en fijn het is om hier te wonen in Lippenhuizen. En ik wil vragen of iedereen alvast een applaus wil geven voor Adrie en het publiek. Het liedje is hier nog gewoon. De loeren van mij, van leven van ski. Weer een mannen van toon. Het wals hoe het scherpen, de squallen de groen. En de weddenkoer, jij erbij. Het bent de ikonen, ik meer schipsgevoel. Zo vind je
gymnastiek, de vrouwen van nu en toneel. Koren, het jeugdwerk, biljet, volleybal, ze warmen het leven geheel. Het dorpsfeest, de optocht, de show telk naar uit. Een feest voor jong en voor oud. De bustermuziek, de toordij, het bierfest, ze troost je altijd omwaai. En uw eigen grote indexen is eentje van Komsa. De buster, hij de bitter, zul wij nog een slokje halen. In het harken